Al jaren en dag ligt er op de heuvels van Vaals een vakantiepark met misschien wel een van de mooiste uitzichten van heel Nederland. Het is een vakantiepark boordevol faciliteiten en zeer ruime bungalows. Nou, dames en heren, jullie raden het al. Vandaag staan we op Lande Hoog Vaals, die ik jullie ga laten zien in deze video. Uiteraard brengen we ook een bezoekje aan het huisje van Bollo. We zijn tenslotte bij Landal. Vele buiten- en sportactiviteiten zijn er te vinden op het park. Denk erbij aan het kabouterpad, een GPS-wandeling, tennis, squash, u noemt het. En Lande Hoog Vaals, die heeft het. Voordat we naar binnen gaan voor de bowlingbaan, Next Level, het zwembad en het kinderspeelparadijs, kijken we eerst eventjes op het terras die prachtig uitzicht biedt over het park en natuurlijk de heuvels van Vaals. Het indoor kinderspeelparadijs is natuurlijk een must voor kinderen. Maar heb je iets oudere kinderen? Nou, laten we zeggen vanaf een jaartje of 10 heeft Hoog Vaals Next Level gebouwd. Waar je verrast wordt door verschillende fysieke uitdagingen, maar ook kan chillen met je leeftijdsgenoten. Een supervakantie hebben we gehad hier op de heuvels van Zuid-Limburg. En Lande Hoog Vaals heeft verrassend veel te bieden en is een zeer compleet park die hopelijk jullie duimpje omhoog wel verdient. Het abonneren op parkvakanties is natuurlijk nog steeds gratis. Wij zien elkaar volgende week weer. En dan bedank ik jullie hartelijk voor het kijken.